We zijn hier omdat we de laatste 2 weken samen met John Jansen hier, André van Proosdij en Erik Houtenpen. Deze 2 heren van Wageningen University and Research. Erik Houtenpen van onze zustereiland Curaçao, die werkt bij Carmabi. En de laatste 2 weken, ik zelf, samen met deze heren, een paar vrijwilligers en andere experts in flora van Aruba zelf, zijn we het veld ingegaan om monitoring, om veldwerk te doen in het thema van vegetatie. En dit is niet iets nieuws. 20 jaar geleden al heeft John de Vrijtas van Carmabi, die heeft al vegetatie monitoring gedaan voor het eiland, vegetatiesurveys. Maar dat rapport was nooit geschreven. Gelukkig, vorig jaar heeft DCNA, de Dutch Caribbean Nature Alliance, samen met Wageningen University Research, heeft geld vrijgegeven om die rapport toch te laten schrijven. En nu is dat proces bezig voor die rapport van de jaren 90. Dan kunnen we zien eindelijk hoe de vegetatie was toen in de jaren 90 op Aruba. Maar nu zijn we dus hier om dan een vervolg te doen voor dat vegetatiewerk van de jaren 90. Dat we hopelijk op een gegeven moment een idee kunnen krijgen van hoe het eiland is ontwikkeld met wat betreft vegetatie. Ja, jullie weten allemaal dat de natuur erg onder druk staat. Er zijn allerlei bedreigingen, vooral door de mensen eigenlijk veroorzaakt. En dan hebben we het over klimaatverandering, bebouwing, invasieve soorten die eigenlijk de lokale soorten bedreigen en ook heel vaak via de mensen verspreid worden. Toerisme, nou allerlei zaken spelen er. En zeker op kleine eilanden speelt dat heel erg. Wij onderzoeken de vegetatie en wij zijn heel geïnteresseerd in wat veranderingen, waardoor die veroorzaakt worden en wat je er tegen kunt doen. Wij lezen ook de vegetatie en proberen te zien waarom ziet die vegetatie er zo uit, wat heeft die voor geschiedenis, wat gebeurt hier, en op die manier kijken wij naar vegetatie. En je merkt dat in het onderzoek er steeds meer benadrukt wordt dat al dat soort interpretaties van verandering, dat gebaseerd moet zijn op harde gegevens. Dat heet dan met een mooi woord evidence-based moet het zijn. Dus het moet gebaseerd zijn op harde getallen. Dus het is niet zo dat ik denk, ja vroeger zag dit er zo uit en nu is het zo. Nee, daar moeten harde feiten op tafel komen. Wij zijn daarmee bezig voor de vegetatie, dat is de totale soortensamenstelling aan planten. En voor de losse planten, om zoveel mogelijk gegevens bij elkaar te krijgen en te zien wat er aan de hand is, wat verandert er overal. Hier op Aruba doen we dan eigenlijk 3 soorten onderzoek. De eerste is dus het inventariseren van die nieuwe gebieden, dat noemde Gian al, waar nog geen baseline voor was, nog geen nulsituatie voor was. Het tweede is dat we een aantal plekken die vroeger door John de Vrijtas zijn bezocht opnieuw gaan bezoeken en kijken hoe dat veranderd is. Dat vertelt Erik dadelijk wat over. En het derde is dat we veel proberen allerlei soorten waar ze voorkomen, dat te noteren en dat brengen we allemaal samen in een database en die wordt gepresenteerd op een website en die hebben we vrijdag officieel gelanceerd. Ik denk dat iedereen op een korte termijn veranderingen ziet in vegetatie, seizoensmatige veranderingen, waarbij door regen, in de regentijd een eiland opeens groen kan worden, waarbij het eerst grauw en grijs werd. Maar dat zijn korte veranderingen, op een kleine tijdschaal. Wij zijn eigenlijk meer geïnteresseerd in hoe vegetatie verandert op een veel langere tijdschaal. En omdat het gaat over soms tientallen jaren, is het voor de meeste mensen heel moeilijk om die veranderingen te zien en te duiden. Stonden er vroeger nu heel veel Brasilla's of heel weinig? Wat voor veranderingen zijn er gaande? En om dat goed te kunnen begrijpen, zijn er gestandaardiseerde methodes ontwikkeld. En daarmee bedoel ik dat je elke keer precies hetzelfde doet, om dus die lange termijn verschillen te kunnen begrijpen, om te kunnen zien. En dat maakt dus die data, waar John het ook over had, ontzettend waardevol. We hebben dat vanuit Carmabi in de jaren 90 dus voor alle 6 de eilanden gedaan. De laatste publicatie wordt op dit moment geschreven voor Aruba. En eigenlijk is het heel erg simpel. Het is eigenlijk een hele simpele methodologie, waarbij je kijkt naar beschikbare luchtfoto's, patronen zoekt in landschappen, probeert te achterhalen wat de geologie is, welke bodem zit er,
wat is het landgebruik geweest? En die vlekken ga je proberen in te meten. Jullie hebben allemaal de pressline gezien. Meer dan 20 nieuwe soorten. Ja, dat klopt. Dus we zijn even gaan rekenen. Ik heb de getallen op een rij gezet van over hoeveel plantensoorten praten we nou eigenlijk? Hoeveel soorten komen er voor op Aruba? Hoeveel op Bonaire? Hoeveel op Curaçao? En de tweede belangrijke vraag die daarachter zit, hoeveel daarvan komen van nature op het eiland voor, dus zijn inheems? Een groot deel komt niet van nature hiervoor, maar zijn bijvoorbeeld Afrikaanse of Aziatische soorten die met plantentransport meekomen of met veevoer of met mensen die ze meenemen. En dat noemen we exotische planten, uitheems. En een paar daarvan kunnen ook invasief zijn. Dus problemen veroorzaken voor andere planten of voor dieren of voor mensen. We hebben de nieuwe soorten toegevoegd en dan komen we tot deze tabel. Dan zien we dat met de inmiddels 24 nieuwe waarnemingen voor Aruba bijna op gelijke hoogte staan met Bonaire. Dus misschien moeten we nog een paar dagen doorzoeken. Maar het geeft ook aan dat er een duidelijk verschil is tussen die eilanden. Curaçao is groter, is met name ook hoger, waardoor er meer verschillende biotopen zijn. Dus het is helemaal niet raar dat Aruba minder plantensoorten heeft dan Curaçao. We zien ook dat het aantal exotische, uitheemse soorten verschilt per eiland. En dat heeft onder andere te maken met onderzoeksinspanning. Op Curaçao is gewoon heel veel meer onderzoek gedaan, ook recent. Er lopen, plat gezegd, gewoon meer biologen rond, dus er wordt meer waargenomen. En dat is misschien wat er hier op Aruba ook wel gebeurd is de afgelopen 2 weken. We hebben intensief gekeken en het was elke dag, hé, deze soort kennen we niet van Aruba. Die soort kennen we ook niet van Aruba. En zo telt het dan op in 2 weken tijd 24 nieuwe waarnemingen.